Hallo iedereen. Oh my god. Mijn zoon riep mij juist. Ik had nogthans gezegd, ik ga naar buiten om een video op te nemen. Nu in ieder geval. Vandaag wil ik het eventjes hebben over een vraag die gesteld geweest is tijdens de live sessies van het groepsraject zelfrealisatie. En een van de vragen was van, is jouw hogere zelf dan niet hetzelfde als jouw ziel? Nu, het antwoord daarop is nee. Je hogere zelf is niet hetzelfde als je ziel. En dat is vaak ook zo dat we zien dat mensen hun fysieke lichaam ook aannemen als wie of wat dat ze zijn. Echt zich gaan identificeren eigenlijk met hun fysieke lichaam als hun essentie. Maar dat klopt niet, want dan mis je een heel belangrijk stuk van jouw essentie. En dat is net hetzelfde wanneer dat mensen hun ego, dus wat dat eigenlijk meer jouw persoonlijkheid is, dat ze ook dat gaan aannemen als hun essentie. Maar dat is ook niet wat dat jouw ziel eigenlijk voor staat. Dat is ook niet jouw essentie. En dus dat maakt dat, om het uit te leggen hoe dat komt, dat je hogere zelf niet hetzelfde is als jouw ziel, moet ik een stukje uitleg geven hoe dat onze ziel eigenlijk ontstaan is. Nu, onze ziel is eigenlijk, van zodra dat hij zich opgesplitst heeft vanuit de bron, en dus de beslissing heeft genomen om ervaringen te gaan opdoen als eerder een individu, is die eigenlijk op verschillende manieren, verschillende keren ingedaald, geïncarneerd. Zowel hier op aarde als op andere planeten, andere dimensies, andere werelden. Want afhankelijk van de dimensie en de wereld waar je incarneert, dan ga je ook in een ander klimaat en een andere energie terechtkomen en dus eigenlijk ook andere lessen kunnen leren. En dat maakt dus dat je hogere zelf, zeker hier op aarde, een stukje dienst doet als een tussenstation, als een standvastige verbinding tussen jou en de bron. Wat in principe dat we niet nodig hebben, omdat we eigenlijk altijd de bron in ons dragen en verbonden zijn met de bron. Maar door de lessen die hier op aarde aan bod komen en mogelijk zijn, of geleerd moeten worden, zou ik bijna zelf zeggen, is die hogere zelf eigenlijk dat ideale kanaal. Je hogere zelf weet wie dat je bent als essentie. Weet wat dat de reden is waarom dat jij nu van in dit leven, in deze incarnatie, die persoonlijkheid geeft. Je hogere zelf weet wat jouw fysieke lichaam nodig heeft. Weet wat je fysieke lichaam wilt vertellen en nog verder en meer. Dus het is belangrijk om dat echt te gaan loskoppelen. En om meer en meer je leven te gaan vormgeven vanuit de essentie. Dus eigenlijk vanuit je energie. En dat is hetgeen wat we ook onder andere leren in dat groepstraject. Zelfrealisatie vanuit een hartgedragen bewustzijn. Met andere woorden, we gaan vanuit de verbinding met onszelf, met onze ziel, met onder leiding en ondersteuning van ons team, ons gidsen en lichtwezens, eigenlijk leren hoe dat dan betekent of wat dat betekent om alle ballast, alle onzuiverheden, alle verstrooiingen, afleidingen van de buitenwereld, om die naast ons neer te leggen en altijd maar opnieuw weer verbinding te maken met onze ziel. Zodanig dat we horen en de stem herkennen en leren van onze ziel, om dan van daaruit ons leven te kunnen vormgeven, om van daaruit ons pad, onze route te kunnen bepalen. En eigenlijk moeten we die niet bepalen, want wanneer je op het pad van je ziel loopt, dan wordt ook stap voor stap duidelijk wat je verder mag gaan doen, wat dat de volgende stap is, wat dat jou te doen is, jouw schaduw is dat je mag helen, wat je op dat moment mag aankijken. En dat is hetgeen dat we hier het meeste te doen hebben. Onze ziel een kader geven, om, daarom heb je het fysieke lichaam, daarom heb je een bepaalde persoonlijkheid, om de lessen te leren en nog meer wijsheid op te doen, zodat je ziel nog meer kan gaan doorstromen. Nu, op dit moment is er ook
heel veel healing gaande op de aarde. En dat is ook de reden waarom dat ik eind mei samen met nog twee andere dames ook naar, ik ging zeggen Oekraïne, maar naar Kroatië ga. Omdat we van daaruit ook weer geleid worden om daar healing te doen, lichtcodes te ankeren en te verankeren, zodanig dat ze via het element water verspreid kunnen worden, ook verder weer over de aarde. En waarom voel je dan dat er bijvoorbeeld op bepaalde regio's dat de energie anders aanvoelt dan, ik zeg maar, bijvoorbeeld de energie in Amerika is anders dan die energie in Europa. Hier zelfs binnen Europa is de energie in Nederland nog anders dan die hier in Vlaanderen. Maar dan ten opzichte van het Midden-Oosten bijvoorbeeld, is de energie hier een stuk veel lichterder aan het worden. En dat heeft dus te maken met het feit dat, want dat wil ik wel meegeven, want dat is ook informatie die ik doorgekregen heb tijdens een sessie met iemand, dat dus in het Midden-Oosten, daar werd oorspronkelijk het anker gelegd van dat hogere bewustzijn via het leven van Sananda, meester Sananda, of ook wel gekend als Jezus of Yeshua of waar hij ook mee resoneert. En dus dat maakt dat net doordat daar eigenlijk de vortex, het anker lag van dat hogere bewustzijn, waar we allemaal naartoe aan het evolueren zijn, dat diamantenbewustzijn, dat de energie daar nog zoveel dichter is, zoveel zwaarder is. Waarom? Omdat eigenlijk de, ik zou bijna zeggen, duistere energie, want het zijn eigenlijk gewoon negatieve lagen aan de energie, dus de dualiteit is daar op dit moment nog het sterkste. En nog veel te weinig eenheid is daar geïntegreerd. Waarom? Omdat net die laagtrillende energieën eigenlijk het anker van dat diamantenbewustzijn nog omhullen, omvatten, er rond staan eigenlijk. Dat is het beeld dat ik krijg. En dat is ook de reden waarom de eerste rest van de wereld eigenlijk aan bod komt in hun ontwaking, in hun groei gezet worden en dat die eenheid in de aarde ook verankerd wordt. Denk maar aan Mount Shasta, net zoals dat we nu ook eind mee gaan doen, Kroatië, omdat dat heel dicht bij de meridiaan van het hartchakra van de aarde ligt. En dus ook een verbinding heeft met de divine feminine, dus de vrouwelijke goddelijke energie. En dus daar gaan we ook veel angsten gaan transformeren door net naar die plaats te gaan, omdat er een aantal lichtcodes in onze energie zitten, dat we daar kunnen doorgeven en overgeven, dus eigenlijk schenken aan de aarde voor verdere heling. En dus hoe meer dat we dat op verschillende plaatsen gaan doen, hoe meer dat we er ook gaan voor zorgen dat de donkere energie als vanzelf gaat gaan oplossen. En dat is wanneer dat je stapt van dualiteit naar eenheid. Een van de vragen dat iemand ook ooit gesteld had, was van hoe en wat moet ik mij voelen en doen om in eenheid te zijn? Of wanneer weet ik dat ik volledig in eenheid ben in mezelf? En dat heeft ook daarin te maken. Wanneer je dat eenheidsbewustzijn geïntegreerd hebt in jouw dagelijks leven, dus eigenlijk echt gegrond bent en echt dat belichaamt, dan ga je wel nog zien dat je nog in een duale wereld, dat je nog in die 3D, in die dualiteit leeft. Maar je gaat dat niet meer gebruiken als basis om beslissingen te maken, om keuzes te maken. Je kan eigenlijk gewoon uitzoomen en vanuit het grotere plaatje, vanuit het grotere geheel, naar jouw situatie gaan kijken. Want in heel veel zaken en heel veel dagelijkse dingen zijn er nog zoveel conditioneringen in verankerd, dat we eigenlijk gewoon het automatisme ervan uitgaan dat we maar A of B als keuze hebben. Of misschien zelfs dat er soms nog een derde mogelijkheid komt. Maar dat is hetgeen dat hoe meer dat je in dat hogere bewustzijn zit, hoe meer dat je merkt dat de keuzes die je maakt vanuit liefde zijn, vanuit overgave zijn, vanuit balans zijn, vanuit vrede zijn, vanuit innerlijke rust zijn. En dat wanneer je merkt dat dingen niet stromen, dat dingen jou ongemakkelijk, niet ongemakkelijk, want ongemakkelijk is soms ook een teken dat je inderdaad buiten je comfortzone aan het stappen bent en aan het groeien bent, maar eerder van als het niet afgestemd voelt, als het niet oké voelt, dat het vaak is omdat je op een of andere manier probeert controle te houden en iets probeert in te vullen wat eigenlijk, of dat je eigenlijk zelfs om het met kooktermen te zeggen, eigenlijk nog niet volledig gaar is en hij toch al uithaalt en probeert er heel gesmakkelijke recept van te maken. Maar ook daar weet je, en zeker wanneer dat gaat over bakken, wanneer je niet de juiste afmetingen hebt en niet de juiste
de hoeveelheden die je respecteert, dan gaat je recept of je gebak helemaal anders zijn. Dus ook dat is een spirituele groei en in bewustwording echt wel een stuk. Er zijn geen shortcuts, er zijn geen bypassen, je kunt geen stappen overslaan. Waarom? Omdat het net zo belangrijk is dat iedereen echt alle drama, alle chaos, alle schaduwen aankijkt. En dat hoeft ook niet lastig en dat hoeft ook niet langdurig te zijn. Dus je kan dat heel eenvoudig doorheen gaan. En dat is de tool waar ik vaak het meeste eigenlijk bijna altijd bij werk. In alles in mijn leven, zowel voor mezelf, als mijn kinderen, als mijn klanten, als voor andere healing ook naartoe te sturen. Dus als voor de aarde maak ik gebruik van die universele vlam. Dus om maar te zeggen, in deze video heb ik proberen een antwoord te geven op verschillende dingen. Dus de healing van de aarde. Je hogere zelf is dus niet je ziel. Het is eigenlijk een soort van tool eigenlijk ook. Een stuk van energie. Je zou het zelfs als een soort van hits kunnen zien. Sommigen omschrijven het als de perfecte versie van jezelf. Maar dat is het eigenlijk ook weer niet. Maar het maakt ook niet uit. Het is een manier om via je hogere zelf te verbinden met de universele wijsheid en met de bron. En dan heb ik ook nog het stukje uitgelegd rond eenheid en dualiteit. Dus hoe meer je dat in een hogere bewustzijn bent, hoe meer dat je dus de dualiteit wel ziet, maar je maakt geen keuzes meer vanuit die dualiteit. Niet meer vanuit afgescheidenheid, niet meer vanuit ik en de ander, niet meer vanuit slachtoffer en dader. Dus je stapt er eigenlijk boven, of je staat er boven als het ware, je staat eigenlijk aan de zijkant. En dat is altijd hetzelfde. Als je altijd het gevoel hebt dat je in cirkels draait, en je denkt dat je altijd maar zo dezelfde cirkel draait, bekijk het dan eens op een andere manier, want dan ga je zien dat de cirkel misschien een opwaartse spiraal is waar je doorheen gaat. Maar als je van boven bekijkt, dat inderdaad lijken alsof je voortdurend dezelfde cirkel aan het lopen bent. Maar je ziet niet dat je eigenlijk in energie aan het opschalen bent. Dus dat je in lessen aan het uplevelen bent. Dus alles is maar hoe je het bekijkt. Daarom in de tarot ook de Hanged Man. Dus bekijk de dingen de komende week eens van op een andere manier. Ik ga deze week ook proberen een video te maken, specifiek ook gericht voor tweelingvlammen. Naar aanleiding van de, hoe heet het ook alweer? De zonsverduistering of de maansverduistering, de eclipse zoals ze zeggen, aanstaande zaterdag. Dus ik ga dat ook, ik heb dat op mijn planning gezet, dus ik ga dat zeker ook doen, omdat ik eens benieuwd ben wat de boodschappen daar zullen zijn. Nu, als er dingen zijn waar je zelf tegenaan loopt, of je hebt ondersteuning nodig, je weet dan dat je mij altijd mag contacteren. En ik zou zeggen, geniet ondertussen van het zonnetje. Ga regelmatig naar buiten, want dat gaat je helpen om niet alleen dingen los te laten, maar ook je energie te gronden. Ik ging daar ook nog uitleg over geven, maar dat ga ik nu in deze video niet doen. Zo, dat was voor vandaag. Ik wil je nog mijn groene omgeving, behalve het bord dan naast mij, dat thuis naast mij staat te koop. Dus de groene blaadjes meegeven. Geniet van de mooie kleuren en zie. Geniet van de kleine dingen in het leven, want dat is waar het echt om gaat. Zo, dat was het voor deze video en ik zie je in de volgende. Dag!